De hele finale, de eerste hele finale van de 111 de Vreulige tussen Frenchit en Droriep. Droriep komt er door een steend nummer. Nou, hier zullen we Sybren Blanksma opslaan. Hij behoudt de keert, maar het toer van Frenchit stit onder leiding van Marco de Groot. Hij is de grote man, maar hij behet zich geblesseerd. In de tweede omloop heeft hij het bovenbeen wat verrekt en je mist op drie eerst een lieg zoisglik. Hier nog eens een keer opslaan, geeft deze bal erin of eruit. Keurmeester zoit erin, wie het baarde zoit eruit. Nou ja, keurmeester is baas, zo simpel is het gewoon. De toer van Frenchit kan het net oprissen. Nee, het patroon van Droriep is gewoon volle beter. Je schudt Marco de Groot dat is een bal kweer vlucht en dat is spietig voor hem. Nooi de finale het patroon van Droriep. Waar zit het dit zien komen? Het patroon van Stiens als het patroon van Zitjabek. 4-12 voorsprong voor het patroon van Stiens. Maar dan komen ze op dreef en dan hebben ze er zin in. Het patroon van Zitjabek. Nooi Gideon Swanson in de haatrol. Hij komt over het derde punt heen. Je Kevin Jordi Hiemstra als je een opslagbal. Bal naar achter. En dan kan er net voorbij de keerslijn worden en is Tiens de tweede hele finalist worden op de 111 de Vreule partij. Fries Volkslied het klonken van de toren van Droriep en Stiens en het dood maar roinen en het dood maar roinen in Hommels. Ja, ze helpt in koor die niet in de paraplu bij het horen. Droriep start goed en hier is het Sander Kingma die een boppenslag pleert. Ja, prachtig uit het voorperkboy, prachtig slagje van Sander Kingma. Hier op een nij een boppenslag, mooie stijl van Sander Kingma in het voorperk. En dat zucht ik Droriep. Maar hier, Gerrit Winkel, een voorslag. En daar is het Kevin Jordi Hiemstra die alsnog een zitbal pleert. En zo komt het patoer van Stiens Weveron in de street. Nou, het patoer van Droriep. Uiteindelijk, dan is het punt daar. 4 van het Fjouwer. En dan is het Wierbaren die de keert voorbij slacht en de winst naar zijn patoer te helpt. Droriep wint de Vreulenpartij en Stiens wordt twadden.